Ja, dames en heren, goedemorgen. Het is nagenoeg 9 uur en dat betekent dat onze jaarlijkse fokdag door de vrijwilligers fantastisch bij. En het kan niet anders dat we hele mooie resultaten mogen boeken, waarna we vanmiddag de algemeen kampioen kunnen bekronen. Ook hartelijk welkom aan degenen die via de livestream met ons verbonden zijn. Mooi dat het KVPS dit mogelijk maakt. Also for our friends from abroad, a warm welcome from our breeding association North of South Holland. We hope you will have a very nice view of the curring today. We have very good weather conditions. So we will see the results at the end of the day with the championship. Thank you. Goed, dames en heren, we gaan starten in baan 3 met de rubriek. Dan hebben we baan nummer 51. Nanneke Utrecht. Nanneke is een afstammeling van de bekende Norbert de 444. Eigenaar en fokker in Schokkels uit Soest.
dit was de presentatie van nummer 51. Nou, dan kunt u te grachten. De Tjebbe Mandelbert van Michiel Schothorst uit Soest. En dat was nummer 51. Onne 376. Stamboekstermerrie. Eigenaar en volger is Kees Star uit Rijnsburg. Nummer 52. Heulenbanen, Heulenbaan 1, ring 1. Daar staat als jury mevrouw Elsa neer, de Meulenmeester. En in baan 2 voor de Mediveulens, Madame Vasseling, Wil Thijssen. Mevrouw Visser, financiënjurylid, en mevrouw De Vet van de Koepelstraat.
En dan willen we graag alvast naar de vooropstelling. De catalogus 55, 56 en 57. Rubriek graag naar voren. En dit was de presentatie van Maribel. Het Tjebbe Keeloods van Abel uit Waddenrooien. En dan vragen we de twinters binnen te komen op voorlopige kwaliteitsvolgorde op 53. Gevolgd door nummer 51, 54 en als laatste nummer 52. 53, 51, 54, 52. En dan graag de paarden van de rubriek 5 naar de vooropstelling. Graag nummer 55 naar de vooropstelling. En de jury oordeelt de twinters nog een keer goed in stap. Hele mooie twinters. Mag wel blij mee zijn als volverrekening. En de jury is eruit en het woord is aan Corrie Tenstra, voorzitter van de jury. De uitslag van rubriek nummer 4, de premiekeuring van de Twentermerries. Weer hele mooie Twenters terug in deze rubriek. Op de 4e plek geplaatst is nummer 52. Een Twenter wat
iets moderner opdruk kan hebben. Die ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een twenter met een goed rastriepen, ook voldoende edel hoofd. Heeft wel voldoende lengte in de hals, maar we zouden de hals graag iets verticaler gesteld willen zien. Ook in de bovenlijn zouden we toch iets op het ruggedeelte wat meer aansluiting willen zien. Wel een twenter met voldoende droog beenwerk. In de stap is hij iets kort, zou een iets actievere en ruimere pas kunnen tonen. In de draf draaft hij met een hoog ritme, zou ook iets meer oprichting in de draf kunnen tonen. Dit twenter krijgt vandaag een derde premie. Dan op de derde plek is geëindigd nummer 54. Een twenter wat in het vierkantsmodel staat, die ook iets opwaartser gebouwd kan zijn. Wel een twenter met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, ook een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Dit twenter heeft wel een mooie verticale hals. Hier ligt een goede schouder in, mooi schuin gesteld. Ook is dit twenter is in de bovenlijn goed aangesloten met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is correct gesteld in het achterbeen. Het achterbeen is van voldoende kwaliteit. In de stap laat hij een voldoende takmatige stap zien. Zou iets ruimere pas mogen laten zien. In draf heeft hij wel een goede buiging in het achterbeen, maar zou iets opwaartser mogen draven. Zou ook in draf het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. Dit twenter krijgt vandaag een tweede premie. Dan als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 51. Een heel modern, langgelijnd twenter dat nog veel jeugd uitstraalt. Is in zijn bouw wel iets gerekt. Twenter met een hele lange verticale hals, ook heel veel lengte in het voorbeen. Zou in de bovenlijn wel iets geslotener mogen zijn, met name op het lendengedeelte. De twenter heeft heel fijn en droog beenwerk, is ook lang gekoot. De stap laat hij voldoende ruimte en activiteit zien. Is in zijn voorbeenafloop wel iets Frans in de stap. In de draf, dit twenter draaft opwaarts met veel buiging in het achterbeen. Dit twenter krijgt vandaag een eerste premie. En op kop geplaatst nummer 53, ook een hele langgelijnd, jeugdig en moderne twenter met heel veel front, ook heel veel voorbeenlengte. Heeft een lichte hoofd-halsaansluiting met heel veel halslengte. Ook een twenter met een goede schouder, ook een correcte bovenlijn. Zou in het kruis misschien iets minder hellend kunnen. Het beenwerk is hard, wel iets gehoekt in het achterbeen, is ook iets week gekoot in het voorbeen. Twenter met een goede stap en ook een hele opwaartse draf met een heel goed achterbeen en goed schakelend vermogen. Ook dit twenter krijgt een eerste premie. Eigenaren, gefeliciteerd met het resultaat. The result of category number 4, 2-year-old mares. Number 51 get a first premium, number 52 a third premium, number 53 also a first premium, and number 54 a second premium. Derde premie. Eigenaar, gefeliciteerd. En uiteraard zien we de twee eerste premies later vandaag terug voor het jeugdkampioenschap. En wat is er nog meer in het vat? En dan hebben we de bericht nummer 23 heeft een eerste
eerste premie. En dan gaan we over naar de rubriek 5. De premiekeuring van 4 en oude vulmerries. Voor opname Stopboek en het sterrenverklaring. En als de ringmeester zover is. We zijn nog steeds op zoek naar nummer 55. Nummer 55 wordt verzocht zo spoedig mogelijk naar ring 3 voor rubriek 5 te komen. Nummer 55, Tineke de Delft, van mevrouw Van Eerde Kiesler uit Assen Delft. U wordt verzocht met spoed in baan 3 voor rubriek 5. Oké, helaas voor nummer 55 gaan we starten. De nummer 56 en 57, u mag in stap de ring binnenkomen. Baan 3, nummer 56, Trace 1 en nummer 57, Vlogs van Marie Louise. En dan komen we binnen nummer 56 en 57.
En de jury beoordeelt beide merries in stap. En dan in de baan nummer 56, Trace E. Een merrie van 2014, Vader Andries. Uit Wiske E. Stammermerrie van Schalke 397. De fokker W.J. Elshoff uit Sonaga. En de eigenaar mevrouw K. de Leeuw, uitslager uit Bormen.
En graag de merries van rubriek 6a alvast naar de vooropstelling voor baan 3. De merries van rubriek 6a. De uitslag van rubriek 5, de premiekeuring 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. Nummer 55 is aanwezig en nummer 57 wordt niet gekeurd. Dan hebben we alleen over nog nummer 56, een 8-jarige merrie die voldoende ras heeft, die wel iets naar voren gebouwd is, ook iets de voorbeelengte mist. Heeft voldoende uitstraling in het hoofd, is wel heel erg horizontaal in de hals. Merrie met een hele goede schouder, met een goede schouderligging. Ook een voldoende bovenlijn nog voor de leeftijd, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk zal wel iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Merrie heeft ook een iets hol voorbeen. In de stap heeft ze een hele ruime pas, maar zou iets actiever in het achterbeen aan mogen treden. In de draf laat ze voldoende tact zien, maar zou meer kracht en balans mogen tonen. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie. The result of category number 5, full book mares for entering startbook. The only one in this category is number 56, Trace E. She's accepted in the startbook without a premium. Ja, Corrie, dankjewel. Ik ga even een correctie maken met betrekking tot de vooropstelling. Ik heb daar een fout gemaakt. 6a is pas om 10:10. We gaan dus nu hier in deze baan 3 naar rubriek 12. En dat is dan schematijd 10:10. Dat zijn de premiekeuring van de 3 jaar en oudere Veulenboekrijnen. Voor opname stamboek en heeft een sterverklaring. Dan wordt gevraagd naar de vooropstelling 77 en 78. Dus een correctie. We gaan hier in baan 3 rubriek 12 doen. In tegenstelling tot wat ik net zei, 6a. 6a is pas om 10:10. Dus we starten nu met rubriek 12. De premiekeuring van de 3 jaar en oudere Veulenboekrijnen voor opname stamboek en heeft een sterverklaring. De nummers 77 en 78.
77, 78 rond te stappen. Rubriek 12, premiekeuring voor 4 jaar en ouder vervullingsbedrijven voor de voornaamste stamboek en eventueel sterrenverklaring. En dan in de baan 77, stoer van Natasja. Geboren 24 mei 2013. De vader Jensen 432. Uit Natasja van het Wildpet. Afstand Sterrenmerrie van aan 16. De fokker van familie Bosma uit Kollerswaag. En de eigenaar Lucille Schreuder uit Limmen.
En in de rubriek 2A, de Medieus, is een eerste premie, gevallen voor nummer 30. Vera van Oom van de familie van Oosten. En Standard in Olpen. Zoals ik het begrepen heb, ook in eerste premie voor nummer 79 van de familie De Wit. En dan van nummer 77 de Paan. En dan mag nummer 78 Nabadri. En dames en heren, wellicht weet u het nog niet, maar er staat gratis koffie op het terras en bij de Veulenbaan. U kunt gratis koffie krijgen aangeboden door de vereniging. En in baan 3 nummer 78, Karel van de Poppenfarm. Karel komt uit Tiede, een combinatie van Tiede 501 en de moeder Sil van de Poppenfarm. Dat is dan Kroonmerrie AA. Vader van Silde is Peert, voor haar eigenaren koor en LP'tjes. En zoals u kunt lezen in de catalogus, deze mooie ruim is ook te koop.
Oké, twee mooie ruimende banen in baan 3. Jury heeft de voorlopige kwaliteitsvolgorde bepaald. Op plaats 78 en vervolgens 77. Dus graag in die volgorde binnenkomen. En de jury is eruit. Het woord is aan Corrie Terpstra. De uitslag van de rubriek 12, 3 jaar en oudere veulenboekenruinen. We hebben 2 ruinen terug laten komen. Op de tweede plek is startnummer 77. Een ruin die toch iets klassiek aandoet, wel voldoende rasuitstraling heeft. Iets stijl in de schouder is, maar wel een schouder met voldoende lengte. Ook een ruin die een goede bovenlijn heeft, wel iets hellend is in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, met hele goede hoeven. En de stap is takmatig en met voldoende ruimte. In de draf waardeert deze ruin zich wel op. Draaft met een voldoende goed achterbeengebruik, ook een goede takt in de draf. En mede vanwege deze goede draf wordt deze ruin vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Op kop geplaatst nummer 78, een 3-jarige ruin, hele moderne ruin met heel veel jeugduitstraling, ook veel lengte in de hals, die wel iets stijl in de schouder is. Een ruin met een goede gesloten bovenlijn en voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is heel fijn en hard, is wel erg sabelbenig in het achterbeen. In de stap maakt hij voldoende ruimte, heeft ook een voldoende takt in de stap. In de draf vertrekt hij heel goed op het achterbeen, valt daarna iets uit elkaar, maar laat voldoende ruimte in de draf zien. Deze ruin wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. The result of category number 12, the geldings. 77 is accepted in the startbook with a 3rd premium, and 78 is accepted in the startbook and declared star with a 2nd premium. Ja, dames en heren, dus deze rubriek ook weer beoordeeld op kop. Nummer 78, de tiende uit de beert, een ster, 2e premie en score van Natasja.
En een derde premie. Eigenaar gefeliciteerd. En dan worden de merries voor de rubriek 6a. Premiekeuring van 3-jarige Veurmerries tot opname standaard van sterfverklaring uitgenodigd. De nummers 58, 59, 60, 61, 62, 63 en 64. En nummer 65 gaat naar rubriek 6b. Dus 65 is zo meteen. 58 tot en met 64. Die mogen gaan rondstappen in baan 3.
altijd weer spannend voor de jonge merries. Maar even de rust bewaard, de muziek wat zachter. Dan gaan we nu kijken in de baan nummer 58, Jeldau van Merenstaten. Een combinatie van mannen 496 uit Olrik 383. Uit de bekende merrie HPT, laaggelandelijke merrie, waarvan we vier staan. Fokker, weer vindt dat zijn er weer. En eigenaar is deze uit Smaak Noord-Holland.
volgt hier de uitslag van nummer 58. Met die iets driedelig aandoet, ook iets naar voren gebouwd is. Die voldoende rasuitstraling heeft, misschien zo aansluiting iets lichter kan. Ook in de bovenlijn is het toch de aansluiting in de rug. Het heeft ook een vrij hoog en hellend kruis. Het beenwerk zou in stand correcter mogen, dus ook iets samenbenen met het achterbeen. In de start laat deze merrie een voldoende ruime start zien, ook met voldoende activiteit. In de draf zien we voldoende ruimte, maar blijft de merrie erg op de voorhand lopen en heeft ook een meestal actieve en dragende achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja, Corrie, dankjewel. Dat was de presentatie van nummer 58, Jelda van Merenstaten. Dan nu de presentatie van nummer 59, Lien van Halfweg. Een dame 500 uit Welsje van de Hannover. En Welsje is nog eens 559 van plaatsbedrijf uit Heemskerk. Fokker eigenaar.
En dit was de presentatie van 59 van halfweg. Dan krijgen we nu de baan nummer 60, Jade S. En Mary uit de combinatie Jure 495 gewonnen 376. Moeder Klaske M. En de eigenaar en fokker is Kees Stans uit Rijnsburg.
dat was de prestatie van 60. Die zien we ook weer terug. Dan gaan we naar 61. Joutje van Middenstaten. Joutje van Middenstaten. Eveneens een nakomeling van Jurre 495 met voetje. Stond de kroon prestatiemerie AAA. Een voetje is tevens de 89 nakomeling. En de fokker en eigenaar is J. de Vriend te Zuidermeer. En dan hebben we een eerste premie bij de Mediveules, nummer 38. Teuntje van de Arloze van de familie De Wit. Gefeliciteerd.
steun geven zo. En 61, die komt ook op de zo meteen terug. Dan gaan we nu zo dadelijk kijken naar nummer 62, Liske van Melman. Een Mary uit de combinatie Johannes 484, maand nummer 461. De moeder is Silke van der Lits, de stam Stermary. De fokker is Jan Melman uit Amsterdam. En de eigenaren Liz Jesse en Marie Kuhn uit Broek in Waterland.
De uitslag van nummer 62. Een grote ramige merrie die iets vroegrijp aandoet. Die ook iets driedelig in de bouw is. Wel met veel lengte in de hals. Ook met een mooie schouderligging. Ook voldoende lengte in het schouder. Zou in de rugaansluiting wel wat sterker kunnen. Heeft ook een vrij hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is wel iets gehoekt in het achterbeen. Zowel in de stap als de draf mist deze merrie op dit moment de kracht en ook de tact. Dus we gaan naar... ze heeft in de stap wel een korte stap, ook iets gehaast. Is zo nu en dan wat kort lang. In de draf zien we miste de souplesse. Maar we gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. Ja, Corrie, dankjewel. Dan gaan we nu over naar 63, Josephine de Grachten. Een driejarige merrie in combinatie met de 496 met alweer de 469. Moeder is de Tjetske van de Schoonse ster, dubbele A-merrie. En de fokker en eigenaar is de Schokkers uit Soest.
En nummer 63 zien we dadelijk ook terug. Dan komt nu in de baan nummer 64, Kayla van Aven. Een dochter van Mees 497. Uit Klaskast van Zwanenburg, dan komt Kroon Sport, terug in Aanmerrie van Duitse. En de fokker-eigenaar is mevrouw H. Weteling uit Assendelft.
65. Met die wat ras mist op dit moment komt voornamelijk door een oneven hoofd die ook heel zwaar is en zijn hoofd-halsansluiting wel een verticale hals heeft. Maddie zou ook in de bouw, voornamelijk in de bovenlijn, gesloten kunnen met tot een heel verhellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar wel erg gevallen in het voorbeen, ook gehoekt in het achterbeen. In de stap laat voldoende ruimte zien, mist door zijn gespannenheid toch soms ook de takt. Is erg te ontreden in de voorbeenafloop. De Maddie laat in de draf voldoende ruimte zien, met voldoende buiging in het achterbeen, maar zou dan meer oprichting kunnen tonen. Deze Maddie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja, dankjewel Corrie. Dan zal de jury uiteindelijk zo dadelijk bepalen welke kwaliteitsvolgorde de overige merries binnen mogen komen voor de primering. De voorlopige kwaliteitsvolgorde is als volgt. Nummer 63. Nummer 61. Nummer 59. En nummer 60. Ik herhaal. Voorlopige kwaliteitsvolgorde 63, 61, 59 en 60.
En we gaan naar de vooropstelling 6, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71 en 72. De uitslag van de rubriek 6a, de eerste categorie driejarige veulenboekmerries voor opname, eventueel sterverklaring. Op de vierde plek in deze rubriek is geplaatst nummer 60. Een jeugdige merrie die een goede rasuitstraling heeft. Een merrie die iets meer lengte in de nek kan hebben, wel voldoende lengte in de hals heeft. Heeft een voldoende bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Deze merrie beschikt over heel hard en droog beenwerk, ook over royale hoeven. Beenwerk is ook correct gesteld. Hier heeft hij ook een hoog cijfer op gehad. In de stap zou hij toch iets meer tact mogen laten zien. In de draf heeft hij wel voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar mist daarbij nog wat de oprichting. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Mede vanwege het hoge cijfer voor beenwerk. Dan als derde geplaatst nummer 59. Een hele langgelijnde merrie die voldoende jeugd heeft, ook heel veel rasuitstraling. Een merrie met heel veel front, ook veel behang. Heeft een voldoende edel hoofd. De merrie heeft een goede en sterke bovenlijn. Zou misschien iets minder hellend in het kruis kunnen. Het beenwerk van deze merrie zou toch wel iets correcter kunnen. Heeft een iets hal voorbeen, ook iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij een hele ruime en taktmatige stap zien. In de draf heeft hij voldoende activiteit, ook voldoende buiging in het achterbeen, maar mist hierbij ook nog iets de oprichting. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Mede vanwege het goede ras en de goede stap. Dan als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 61. Ook een merrie met veel rasuitstraling, ook veel front, lange hals. Een hele wakkere merrie die heel veel jeugduitstraling ook nog heeft. Met een iets steile schouder, maar wel een voldoende lange schouder. Ook een goede bovenlijn. Ook een goede aansluiting op de lendenen met een correct en lang kruis. In de stap laat hij veel ruimte zien en ook veel activiteit. Ook een goede tact in de stap. In de draf laat hij ook een goede buiging in het achterbeen zien. Had ook veel ruimte, zet het voorbeen ruim weg, maar zou iets opwaartser nog kunnen draven. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Op kop geplaatst in deze rubriek nummer 63. Een hele grootramige, moderne en langgelijnde merrie die heel evenredig in de bouw is. Die een hele lange hals heeft, ook heel licht in de hoofd-halsaansluiting is. Merrie met een goede bovenlijn. Heeft heel hard en fijn beenwerk, ook met goede hoeven. Is verder correct gesteld in het beenwerk. Merrie laat een hele ruime, actieve en taakmatige stap zien. En de merrie draaft heel opwaarts met heel veel souplesse. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Sterverklaard met een eerste premie. Eigenaren gefeliciteerd.
the result of category number 6. 4 mares back in the arena. There's number 60 is accepted in the studbook with a third premium. Number 59 is accepted in the studbook and declared star with a second premium. Number 61 is also accepted in the studbook and declared star with a second premium. And number 63 is accepted in the studbook and declared star with a first premium. En ook hier een mooi resultaat. En Willy, een derde premie. Twee sterrenwinnies. Met een tweede premie. En het kopnummer in de eerste premie. Die zien we straks terug in de kampioensring. Uiteraard gefeliciteerd. En dat betekent dat we nu over gaan naar rubriek 6b. Premiekering van de 3-jarige nummeries voor de naam Stommer. Die vindt op bladzijde 57 en 58 en dan in nummer 65. Bijschrijven. En de baan wordt even schoongemaakt voordat we met deze rubriek zullen starten. En dat geeft mij een mooie gelegenheid om even onze sponsoren te bedanken. Opstation Graafschillen, Stal Schillen, Stal de Meske, Stoeterij Gelper, de Wit Constructiewerk BV, Stal van Manen, QFB Gardening BV, Creative Spirits, Timmerbedrijf de Goede, Beemster Granen, Henswoude, Stal van de Wijkade en Stal Melman. Vervoed, aanmagers, loon op zo'n grondverzet BV, Van der Kroon, Slegenstaalbouw, Vrieling, Excel Vision Option, Hardy Horse, de Nieuwe Heuvel en Evo Paardenverzekering. Hartelijk dank voor de sponsoring. En de baan is weer schoongemaakt. En dat betekent dat de baan vrij is voor nummer 65. Nummer 66 tot en met 72. Komt u maar binnen met de rondstappen.
En dat is een mooie grote groep, 3-jarige, nu nog veulenmerries. We gaan starten in de individuele presentatie van nummer 65. En nummer 65, dat is Klasker van de Harderweg. 3-jarige merrie van Sipke, 54, uit Venneka. De stammermerrie van Dries. En de fokkereigenaar N.J.M. Kooijman uit Schorrel.
Volgt hier de uitslag van nummer 65. Een driejarige Mary die voor zijn leeftijd toch erg vroegrijp aandoet. Die wel voldoende rastype heeft. Komt ook mede door het vele behang en de verticale hals. Mary die in de hoofd-halsaansluiting wel iets lichter kan. Heeft een schouder van voldoende lengte. Ook in de bovenlijn is hij voldoende. Zou op het ruggedeelte nog wel iets meer aansluiting kunnen hebben. Het beenwerk zou toch meer kwaliteit ook moeten hebben. Is gehoekt in het achterbeen. Is ook iets week gecoat in het voorbeen. Ook de kwaliteit laat hier en daar toch te wensen over. In de stap laat hij zo nu en dan toch de goede tact zien, maar is ook op veel momenten toch echt de tact wel kwijt. Heeft wel een stap met voldoende ruimte. In de draf waardeert deze Mary zich wel weer iets op. Draaft met heel veel ruimte in de pas, maar zou iets sneller in het achterbeen mogen aantreden. Deze Mary wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Mede vanwege de correctheid en de kwaliteit van het beenwerk. Ja, Corrie, dankjewel. Dan krijgen we nu de baan de 66. Klaasje van de Arnhoeven. Een driejarige Mary van Heijken. Uit Marine D. Een ster dubbel A-Mary van Noordwijk de 444. En de voorrijder is Jacques de Wit uit Heemskerk. En dan in de baan bij de Mary Weulens, nummer 44, Christine van Lapierenburg, een eerste premie.
De uitslag van nummer 66. Een merrie met een schofthoogte van 1,59 meter. Een merrie die voldoende jeugdige uitstraling heeft. Ook voldoende ras. Zou misschien iets meer behang kunnen hebben. Is vrij evenredig gebouwd. Mist iets nek en zou ook iets meer lengte in de hals kunnen hebben. Heeft wel een verticale hals. Merrie heeft een goede bovenlijn. Het beenwerk is hard en droog. Heeft ook royale hoeven. In de stap is deze merrie erg gespannen. Hij laat ook een hele korte stap zien, die ook niet iedere keer takmatig is. In de bewegingsafloop voor is hij erg toontredend. In draf laat deze merrie een draf zien die erg gehaast is, kort. Waarbij ook het voorbeen niet heel ruim wordt weggezet. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek zonder premie. Ja, Corrie, dankjewel voor de toelichting. Dan was dat Katana Rus nummer 66, Blaasje van de Arnhem. En dan naar Katana nummer 67, Willy van de Zomerdijk. En zoals gezegd, in de ring 67, Willy van de Zomerdijk, 3-jarige merrie. Van de jongens 484 uit Vrouwtje van de Zomerdijk, stamstermerrie van Pikkel. En de fokker-eigenaar is Henk Smit uit Wochnum, nummer 67.
Welk nummer is het, Kees? Hè? Welk nummer? 67, het is ook een Johannes. Wat is Marijn, joh? Ja. 8, 7,5, 8. Dit is alleen voor de stap. 6,5. Oh, de stap was 7 waar die voor staat, weet je, dat is gewoon verras. Wat zei je nou? 67. 67. Is dat de Smit hier? Ja, die zit bij ons ook in de vereniging. Ja, dat bedoel ik. Ja. Ik vond die wikkel nooit zo. En dat was de presentatie van 67.
De uitslag van nummer 68. Een merrie met een schofthoogte van 1,63 meter. Een merrie die wel iets luxer in zijn rasuitstraling kan. Dus ook iets edeler in het hoofd. Merrie mist wat de nek. Heeft wel een voldoende verticale hals. Maar zou iets meer lengte in de hals mogen hebben. Zou ook iets meer behang kunnen hebben. Merrie met een voldoende bouw. Is wel iets neerwaarts in zijn bouw. In het beenwerk willen we deze merrie graag iets correcter zien. Is iets hol in het voorbeen. Zou iets meer kwaliteit in het beenwerk kunnen hebben. In draf, deze merrie draaft met voldoende ruimte. Maar zou het achterbeen iets directer onder kunnen brengen. De stap in de draf laat hij wel de voldoende tact zien. In de stap daarentegen is hij wat gespannen, ook kort en gehaast en mist daarbij ook regelmatig de tact. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie. Ja, Corrie, dankjewel. Dan in de baan 69, Laliek van der Meijkade, geen onbekende. Vorig jaar jeugdkampioen. Johannes, Maalpier, Lieke van der Wijzend, stamboeksterk referent, triple A merrie. We gaan kijken naar de prestatie van 69. En ik krijg door nummer 34 een eerste premie. En 34 is van de B. Een team Mario van S. de Boer.
Super, Charlie. Nou, heb ik mijn werk gedaan, Lucky? Goed zo. En dat was de presentatie van 69. Laliek van de Meijkade, die zien we zo dadelijk terug. En dan gaan we naar nummer 70. In In deze deze rubriek rubriek 6B, Jippie van de Bokkenfarm. En Jippie van de Bokkenfarm is een combinatie tussen Menne, de 496, Wietske, LW, Stammoed Stenberry en haar vader de Epke 474. En de volgende eigenaar, Koor en LB Beentjes uit Heilo. En zoals u kunt lezen is deze merrie te koop.
En nummer 70 zien we zo dadelijk ook terug voor het op tal zetten. Dan mag naar de ring komen 71, Lara VR. Een Vommer 478 uit een Wikke. 404 Merrie, Vrouwtje R, Stam Ster Merrie. De Fokker Ria Rietveld en Sprong Pellen. En de eigenaar mevrouw Duiven van Molenaar uit Voorthuizen. Nummer 71.
En dit was nummer 71, Lara VR. En die zien we zo dadelijk terug voor de primering. We wachten met 72, Lopke van de Hoogweg, dat is de laatste van deze rubriek. En Lopke is een Cherry 500 uit de Stamster met die Japke Pol. En die is van Fiets 385. Fokker J. Koopmans het team en eigenaar Stuurtrijk Gelleker, Berg en Odenhuis.
En dat was de laatste in deze rubriek 72, Lokken van de Hogeweg. En dit is nog de voorlopige kwaliteitsvolgorde van de jury. En dan hier de voorlopige volgorde. Nummer 67. Nummer 69. Nummer 72. Nummer 70. En nummer 71. Als eerste 67. Vervolgens 69. 72. Achter 72 nummer 70. En als laatste nummer 71. En de jury wikt en weegt over deze 5 kwaliteitsvolle merries. Dus jullie bekijken nog een keer aandachtig. En dan is het wachten op de uitslag door Corrie Terpstra.
En de jury is eruit. En het woord is aan Corrie Terpstra. Nou, de jury is er nog niet helemaal uit. We hebben nog wat discussie. We willen graag dat nummer 69 nog één plekje opschuift naar voren. En dan is dit de definitieve volgorde van deze groep. Ik mag 71 even hier opstellen. Deze merrie is als vijfde geplaatst in deze rubriek. Een merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Ook een luxe rasuitstraling. Heeft wel een iets bruine kleur, maar heeft een mooie halsvorm. Ook een goede schouderligging met een goede bovenlijn. Het is een hele correct gebouwde merrie die een goede kwaliteit heeft in het beenwerk. Is ook verder correct gesteld in het beenwerk. Helaas komt vandaag in de stap en de draf toch iets te kort. De stap is iets gehaast en zou iets meer door het lijf gestapt mogen worden. In draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld, iets te hoog in het tempo. Iets op de voorhand en mist zo'n duur en dan ook iets takt. Deze merrie wordt vanwege haar goede bouw en hele correcte beenwerk vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Als vierde geplaatst in deze rubriek nummer 70. Een hele jeugdige merrie die er ook nog iets meer in moet groeien. Ook een merrie met voldoende ras, een edelhoofd en een lange hals die misschien iets verticaler kan. Is goed gesloten in de bovenlijn, wel iets hellend in het kruis. Ook deze merrie beschikt over correct en droog beenwerk. De stap is voldoende taktmatig, maar zou iets meer buiging en spronggewicht mogen tonen. Denk ik ook iets actiever mogen doorstappen. In de draf loopt ze in een iets te hoog tempo. Heeft wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer ruggebruik kunnen tonen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Als derde geplaatst nummer 72. Hele langgelijnde, horizontaal gebouwde merrie met heel veel front. Ook heel veel lengte in het voorbeen. Is iets steil in de schouder. Heeft een hele sterke en correcte bovenlijn. In het kruis zouden we hem toch liever iets minder hellend willen zien. Het beenwerk is ook van goede kwaliteit. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. De stap laat een voldoende takt zien, maar zou ook iets meer door het lijf gestapt kunnen worden. Is soms ook iets de takt kwijt. In draf laat deze merrie een goede opwaartse draf zien met een goed achterbeengebruik. Ook voldoende souplesse in het lijf met een mooie voorbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Voor een eerste premie zouden we de stap iets actiever willen zien. 3 jaar. En als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 67. Een merrie met een schofthoogte van 1,66 meter. Een hele grootramige, langgelijnde, horizontale merrie die nog voldoende jeugduitstraling heeft. Ook een mooie front heeft, goede bovenlijn. Zou iets minder hellend in het kruis kunnen zijn. De stappen, het beenwerk is correct in de standen, is ook fijn en droog. De stap is voldoende ruim en taktmatig. In de draf waardeert deze merrie zich heel erg op. Heeft een hele opwaartse draf met heel veel
balans en souplesse, ook mooi door het lijf gedraafd, kan ook terugkomen op het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Dan op kop geplaatst in deze rubriek. We hebben een lange discussie gevoerd. Merries ontlopen elkaar ook qua kwaliteit en niet heel veel. Maar we hebben toch gemeend deze merrie op kop te plaatsen. Een hele grootramige, langgelijnde merrie die heel veel rasuitstraling heeft. Met name ook door edel hoofd, een lange hals en veel behang. Een horizontaal gebouwde merrie met een goede bovenlijn, die toch wel in het kruisen toch hellend is en daar ook iets lengte mist. Het beenwerk is hard en droog, ook heel lang gekoot. We hebben hem eerst op de tweede plek laten binnenkomen om toch nog even naar de stap te kijken. Maar de merrie stapt in ontspanning, ruim en actief, is ook correct in de bewegingsafloop voor. In de draf waardeert deze merrie zich heel erg op. Dit is eigenlijk een draf zoals we hem heel graag willen zien. Veel oprichting, veel balans en heel veel kracht vanuit het achterbeen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Eigenaren gefeliciteerd. Ja, dankjewel Corrie voor de toelichting. Deze 5 kwaliteitsvolle paarden. The result of category number 6B, 3-year-old full book mares. Number 71 is accepted in the stud book with a third premium. Number 70 is accepted in the stud book with a third premium. Number 72 is declared star with a second premium. Number 67 is declared star with a first premium. And number 69 is also accepted in the stud book and declared star with a first premium. Beide dochters van Johannes. En zoals gezegd, zien we vanmiddag terug voor de kampioenskeuring. En dan gaan we door naar de rubriek 8. De predikeuring van de 4 tot en met 6 jaar stemmen. We lopen iets uit de tijd. Dus we gaan gauw verder. En we hebben in de baan nummer 73, Bobby Ulker van Up-to-Date. Een stamboekster sportmerrie. Met een dubbel A-predicaat. Geboren in 2016. Vader Johannes 484 uit een Beert. Stamboek model sport prestatie triple A-merrie Ulkje van Hamsterheide. De volgende is Patricia Huisman uit Wismarsum en de eigenaar Jan Welman te Amsterdam.
En dat was de 70 presentatie van Bobby Ulker van Up to Date. En dan krijgen we nu nummer 74, Doortje van de Latwaai. En Doortje is een Challenger-nakomeling uit Laura B. Ook een bekende merrie. Stamoprijder en prestatiemerrie. Het 5-sterren nakomelingen. En de vader van Laura B is Sater 81. En de fokker is een eigenaar Versmit de Wol.
En dan heb ik hier de voorlopige kwaliteitsvolgorde. En dan nog een kop 74. En dan sluiten we met 73. En in de vooropstelling gereed houden 75 en 76. De twee kroonmerries voor rubriek 10. De uitslag van rubriek 8, de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Als tweede merrie is geplaatst nummer 73. Een 6-jarige stermerrie die voldoende in het rastype staat, ook voldoende edel in het hoofd. Die in de bouw iets driedelig aandoet, ook iets meer lengte in het voorbeen kan hebben. De bovenlijn zou hem graag in het ruggedeelte iets sterker willen zien en het kruis iets minder hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven. Het is een merrie die een dakmatige en actieve stap laat zien, maar in het voorbeenafloop wel erg toontredend is. Een merrie die zich in draf wel weer heel erg opwaardeert. Een draf met een goede techniek in het achterbeen, ook veel ruimte. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. En het zit met name vast op de kwaliteit van het beenwerk en de afloop van het voorbeen. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 74. Een hele royale, langgelijnde merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Ook een merrie waar een heel mooie front in zit met een lange hals. Merrie die een goede rasuitstraling heeft met veel behang. Ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Merrie met een hele royale schouder en een sterke bovenlijn. Heel hard en droog beenwerk, wat verder ook correct gesteld is. Merrie laat een actieve en een ruime stap zien. En een draf met heel veel techniek en buiging in het achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Eigenaren, gefeliciteerd. The result of category number 8, the 4 till 6-year-old star mares. Number 73 is not invited for the central inspection, and number 74 got a first premium and an invitation for the central inspection. Ja, Corrie, dankjewel. Heel fraai, kopnummer. Met een eerste premie en een uitnodiging van de centrale keuring. Hetzelfde nakomeling. Doortje van de Watwijn van Versniet en Ochtend. En de tweede plaats Bobby Ulke van UTD van Jan. En uiteraard zien we Doortje ook terug voor het kampioenschap vanmiddag. Dan gaan we naar de laatste rubriek. Rubriek 10, premiekeuring van de kroonmerries. 75 en 76. Graag richting baan 3.
En in de baan nummer 75, Klaske van Zwanenburg, een kroonsport triple A-merrie. En de vader is Duitse 420. En de moeder Richtje van Zwanenburg, een standaardsterrenmerrie van Rutke 321. Fokker J.N.H. Bijker in Jisselum. En eigenaar mevrouw H. Weteling uit Assendelft. Nummer 75. Willen de vrijwilligers van de fokvereniging voor het ombouwen van baan 3 naar de kampioenskeuring alvast richting de ring komen, zodat we zo snel mogelijk met het programma kunnen vervolgen. En dan in de baan nummer 76, Zus van de Bokkenvorm. Een standaardkroon, dubbel A-merrie van Hessel 480 uit Doortje van de Bokkenvorm.
Er staat een sterrenherrie uit Van Beert. En zus van de bokvormer is ook geen onbekende hier op het keuringsterrein. De fokker van de zus van de bokvormer is C.J. Beens Hello en de eigenaar Kees Star uit Rijnsburg.
En dan de voorlopige kwaliteitsvolgorde van deze rubriek. 76 op kop, gevolgd door 75. En zoals gezegd, het loopt iets uit het programma. We zullen zo snel mogelijk deze richting in orde gaan brengen voor het middagprogramma. En we hopen ook dat u ook in deze stalen daarbij aanwezig zult zijn. En het woord is aan Corrie Terpstra. De uitslag van de rubriek kroonmerries. 2 kroonmerries hier in de baan. 2 heel verschillende merries ook. Op de tweede plek geplaatst is nummer 75, een 11-jarige kroonmerrie. Een hele langgelijnde, royale en massale merrie. Die veel lengte in de hals heeft, wel iets horizontaal in de hals is. Merrie mist ook iets nek. Merrie heeft een hele goede schouderlering, ook een correcte bovenlijn nog voor zijn leeftijd. Het beenwerk zou op dit moment toch meer kwaliteit moeten tonen. Het is wel een merrie met hele royale hoeven. Merrie met een goede stap, die ook een ruime stap is, waarbij je ook het lichaam gebruikt. In draf is voldoende ruim, maar zou ook met voldoende buiging, maar zou in draf toch ook meer balans en activiteit mogen laten zien. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. En dan op kop geplaatst in deze rubriek nummer 76. Merrie met heel veel rasuitstraling, ook veel front. Die in zijn hoofd-halsuitsluiting wel iets lichter kan. Wel een merrie met een hele sterke en goede bovenlijn. Ook sterke aansluitingen op de lenden. Ook met een voldoende lengte in het kruis. Merrie die een actieve stap laat zien. Ook correct is in zijn voorbeenafloop. Merrie die heel makkelijk draaft met veel balans. Ook een goed achterbeengebruik heeft. Deze merrie krijgt vandaag een uitnodiging voor de centrale keuring en een eerste premie. Eigenaren gefeliciteerd. The result of category number 10, the crown mares, 2 mares back for the judging. Number 75 is not invited for the central inspection. And number 76 is invited for the central inspection and to get a first premium. En dat was de uitslag van de laatste rubriek van de kroonmerries. En een heel mooi kopnummer met een uitnodiging voor de centrale keuring. Dus van de bokkenvorm van Kees Stad. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. 1
En ook zien we haar vanmiddag terug voor de knokkenmuskeuring. En dan gaat het team aan de slag om de baan zo snel mogelijk gereed te maken voor het middagprogramma. Geeft u de gelegenheid om nog iets te nuttigen bij de Beemster Ruiters. Waar we ook dit jaar weer te gast mogen en kunnen zijn en weer perfect ontvangen zijn. Dus ik kom zo weer voor het middagprogramma.
Ik heb hier twee lieftallige jonge dames staan die mij vanmiddag, of ons vanmiddag gaan assisteren met de prijsuitreiking. Maar dan wil ik wel even de namen weten. Hoe heet jij? Anne, En hoe heet jij? Mare, Nou, als dat niet goed gaat komen vandaag, helemaal goed. Dames en heren, in de baan ziet u een aantal paarden die hun sporen verdiend hebben in de sport. Het is een goed gebruik in onze vereniging om deze paarden in het zonnetje te zetten, zodra ze voldoen aan de criteria. En ik zal een korte toelichting geven op de diverse paarden hier in de ring. Om te beginnen met Eveline Brouwer op Bobby Ulke van Up To Date. Een stamboek Ster Sport dubbel aanmerrie van Johannes. We hebben haar zojuist ook nog kunnen bewonderen. Eveline heeft Bobby Ulke van Up To Date vanaf jongs af aan. Ze is opgegroeid tussen onze andere merries. En op haar derde werd ze ster. Ze heeft zelf zadelgemak gemaakt en daarna eerst met een van de meiden tot het L2 doorgereden. Het is een mooie en werkwillige merrie. Daarna heeft Eveline haarzelf opgepakt en binnen een paar wedstrijden heeft zij het sportpredicaat behaald. Bobby heeft nu 2 hengstvullers gehad en is nu drachtig van Jurre 495. En voor degene die Bobby zoekt, ze loopt nu voor het publiek en Eveline steekt net haar hand op. Dat is het paard waar net de toelichting over gegeven is. We hebben ook de eigenaren of rijders gevraagd om een stukje in te sturen. Dan komen we bij het tweede paard. Natasja Pak-Verbree rijdt daarmee. En dat is Rintje P. Dat is een Veulenboek Sport. Een Wolvert Kewisse 408. En dat is een hengst van 9 jaar oud. En u ziet haar in draf aankomen rijden. Aan de kant van het weiland. En ze omschrijft Rintje als een hengst met een gouden karakter en een knuffelkont. Hij heeft altijd een goed humeur en is werkwillig. Hij staat gewoon op stal tussen de merries als enige hengst. En met zijn mooie front is het een prachtige verschijning om te zien. Rintje heeft een mooie bloedlijn als sporthengst. Zoals gezegd is Rintje een Wolvert Kewisse. Het sportpredicaat behalen doe je niet zomaar volgens haar. En daar gaat heel wat aan vooraf. Natasja heeft met Rintje vele mooie resultaten behaald in verschillende dressuurklassen. Ze wist samen vele wedstrijden te winnen en wist in de vele dressuurweekenden alle prijzen mee naar huis te nemen. Een aantal hoogtepunten zijn deelnames aan de diverse PAVO-selecties voor jonge Friese paarden, waarbij ze de halve finales wisten te bemachtigen. Deelgenomen aan de diverse Nederlandse kampioenschappen voor Friese paarden en deelgenomen aan het Europees kampioenschap voor Friezen. Al met al een welverdiend sportpredicaat. Helaas, geeft ze aan, kan ze niet alle paarden houden. Er moet er ruimte komen voor nieuw talent. En u mag dan ook mededelen dat deze hengst vanaf vandaag aangeboden wordt, te koop aangeboden wordt. Het zal haar zeker aan het hart gaan als fokker en eigenaar van dit paard. Maar ze zoekt een goed nieuw tehuis voor hem. Waar anderen net zoveel plezier aan hem gaan beleven, zoals zij dat heeft gedaan. Was getekend met Natasja Pak of Martien Pak. Dan geen onbekende. Casey van het Blokland. Met Esteliano. Een Veulenboek Ster Sporthengst van Tjalle. Uit een Piermerrie. Casey van het Blokland is sterhengst en nu ook sport. Gefokt door Kees en Jet de Boer uit Oosterblokker. En in opfok bij stal van Butemare, van Sjoerd Veenstra en Laurens van der Meer. En die komt nu in een hele mooie gelof langs zij. En Sjoerd en Laurens die zijn daardoor ook mede-eigenaar. En later ook door hun getraind en ster geworden. Casey vormt samen met Esteliano een gouden duo. Zij is pas een jaar met Casey aan het rijden. Zo wisten ze vorig jaar de Pavo Friese-bokaal voor 5-jarige hengst op hun naam te schrijven. En als 6-jarige wist hij in de 5 opvolgende starts het sportpredicaat te verdienen. Met alleen maar scores dik in de 70%. Esther vindt Casey een van haar meest getalenteerde paarden en hoopt zo ver mogelijk met hem te komen. Dit jaar hopen ze op een mooi resultaat bij het Pavo Friese-bokaal voor 6-jarige hengsten.
En dan komen wij bij het vierde paard. Linda de Ruiter met Inske van Alderveert. Een Veulenboek Sport. En de afstammeling is Pier 448 maal Liekele 364. En zij komt ook in galop aan de rechterzijde, althans voor mij rechts, voor u links. En ze hebben Inske als 3-jarige gekocht bij stal Berkenmeer te Opdam. Inske is een grote Pierke Liekele merrie, zoals gezegd. Een fijn paard in de omgang, heel nuchter, maar zodra je opstapt, staat ze aan. Als 4-jarige hebben ze het Orakelkampioenschap in de B gewonnen. En waren ze reservekampioen in de L1 van de Horses to Fly competitie. Daarna door corona kleinere wedstrijden gereden. We kwamen altijd met winst thuis, geeft ze aan. In de winter van 2021 heeft ze heel netjes in 5 proeven haar sportpredicaat behaald. 2 weken geleden heeft ze op de Fokdag in Garijp haar Veulenboekstatus omgezet in Stamboek Ster. Van harte. Dames, als jullie voor de tribune jullie paarden willen opstellen, dan kunnen we overgaan tot de uitreiking van het zo felbegeerde wandbord. En daarna, zodra dat gebeurd is, dan geven we uiteraard nog wat ruimte om de paarden nog extra te laten showen met wat stemmige muziek eronder. Maar graag eerst even opstellen. En dan verzoeken we ook de fokkers en eigenaren, indien aanwezig, ook bij hun paard te komen voor de huldiging. En dan mogen de eigenaren Weer richting de
uitgang. En dan vragen we voor een lekker muziekje eronder voor een ereronde van deze geweldige sportpaarden. Vier fantastische sportpaarden. Ik denk dat dat wel een applaus verdient. Graag een applaus voor deze vier geweldige sportpaarden. En dan de vraag, de uitgangvrij. De uitgangvrij. Dan gaan we over naar het volgende gedeelte. Onder dankzij voor deze vier geweldige paarden. Showtje van Kees van der Blokland. We sluiten dit gedeelte. En dan wil ik graag alle juryleden in de baan, inclusief de chipploeg. Ja, dames en heren. Wij hebben gevraagd als bestuur om de juryleden van vandaag en de chipploeg in de piste te vragen. En dat doen wij als blijk van waardering voor een tomeloze inzet voor ons stamboek. Vele uren, tijd, kilometers, energie wordt er gestoken in ons stamboek. En wij vinden als bestuur dat we daarbij stil mogen staan. We zijn jullie daar zeer erkentelijk voor en dat willen we graag onderstrepen door jullie vandaag hier in de piste te vragen en een klein noot te overhandigen. En dan graag het hengselen gereed houden. Het hengselen gereed houden voor de volgende rubriek. En een applaus voor de jury in het chipploeg. Dank jullie wel.
Anhoeven, wil die zich gereed houden voor de kampioenskeuring. En wij willen graag van dit moment gebruik maken om John te bedanken. John, onze voorzitter van de fokvereniging, gaat na 12 jaar onze fokvereniging als voorzitter verlaten. Ik heb even teruggezocht. In het jaar dat jij begon, in 2010, was Wiet van Visser kampioen. En daar was jij voor het eerst bij als voorzitter. 12 jaar heb je onze vereniging zeg maar, geleid en uiteindelijk bleef je over met de Angels. Want we waren uiteindelijk met 4 dames en John het bestuur. Dus het was John en zijn Angels. Uiteindelijk hebben we daar toch weer versterking van een man bij gekregen. En Jan Melman versterkt momenteel ons bestuur. Maar na dit jaar zijn we even voorzitterloos, omdat jij gaat stoppen. Al je tijd steek je ook in de EVO, je stal Pieneburg met je eigenlijk veelbelovende fokkerij. Uiteraard je bedrijf, CS Wijers. Je zit nog in allerlei clubjes bij de Rabobank. Dus alle begrip hebben wij voor het feit dat jij stopt als voorzitter. En we willen je daarom bedanken voor deze 12 jaar. En we hebben bloemen voor je geregeld. En een cadeautje voor thuis. Want ik denk dat ze thuis ook wel wat aandacht nodig hebben af en toe. En wij gaan je ontzettend missen als voorzitter. En ik denk dat onze vereniging 12 jaar heel veel geluk gehad heeft met jou als voorzitter. Dus dank je wel. Nou, dank jullie wel. Ik ben er een beetje Stil van. Ik heb ook de afgelopen jaren uiteraard met heel veel plezier ook met jullie samengewerkt in verschillende samenstellingen. Maar goed, we hoeven niet te lang bij mij stil te staan. We gaan door met de keuring. En dat zou betreffen het hengsteulen, het beste hengsteulen. En ik kijk nog eventjes of die al deze kant op komt. We willen de merrie zich alvast gereed maken voor een presentatie, de kampioenskeuring in de hoofdring. En laatst oproep voor Tukker van de Arnhoeven, hengsteulen. Vandaag met een eerste premie, overigens één hengsteulen met een eerste premie.
Die zouden we graag in de baan willen hebben. Ik hoor dat hij eraan komt. Dus, nou, dan wachten we nog een paar minuten. Het is mooi weer, dus dat kan de pret niet drukken. En de jury voor de jeugd bestaat uit Manuel Gasseling, Wil Thijssen en Esther Reen. En die zullen de Veulens sprinters beoordelen en uiteindelijk de kampioenen kiezen. Het hengstspullen, dat is uiteraard het beste hengstspullen van deze fokdag. Die zal ook als zodanig gehuldigd worden na de toelichting van Manuel Gasseling. Het hengstspullen denkt niet mee naar het algemeen kampioenschap. En dus ook niet naar het jeugdkampioenschap. Dat is voorbehouden aan de vrouwelijke lijn. Dus en we zien beweging op het terrein. En als het goed is dat het desbetreffende hengstspullen, natuurlijk van de Anhover, en nummer 79, natuurlijk van de Anhover, is een nakomeling van Tide. In combinatie met Pauline D. Pauline is een Norbert en de eigenaar en fokker is Sjaak de Wit uit Heemskerk.
En natuurlijk laat zien waarom hij vanochtend een eerste premie heeft gekregen. Dan gaan we zo over naar de toelichting door Manuel Vasseling. Ja, dankjewel John. Ja, zoals gezegd, het kampioenschap hengstveulens. Vanochtend zijn er een kleine 20 hengstveulens gekeurd. 1 eerste premie, zoals bekend. Nummer 79 wordt daarbij dan ook automatisch hengstveulen kampioen. Het is een goed ontwikkeld veulen, is lang gelijnd en hoogbenig. Hij staat goed in het rastype met correct beenwerk. Hij laat een actieve stap zien en in draf maakt hij een mooie houding. Heeft hij ook een actief achterbeen. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. En dan willen we graag de eigenaren of de eigenaar in de baan hebben voor de huldiging. Sjaak de Wit en Annette. En dat was de presentatie van de Anne. En dan vragen we nu maar liefst 6 merrieveulens naar binnen. 6 merrieveulens die vanochtend de eerste premie hebben gekregen op catalogus 22. Viveliek van de Meikade. Nummer 23, Vai van de Meikade. Nummer 30, Vera van O. Nummer 34, Vanke de W. Nummer 38, Teutje Van de Annahoeve. En nummer 44, Vorstin van Lapinenburg.
Dus zoals gezegd, nummer 22, nummer 23, nummer 30, nummer 34, nummer 38 en nummer 44. En de vervolgens komen in stap de baan binnen. Zoals gezegd als eerste 22 Vive League van de Meikade. Nummer 23 V of Vai van de Meikade. Nummer 30 Vera V van O. 34 Famke de B. 38 Teuntje van de Anhoeve en 44 Vorstin van Lapinenburg. Ja, dan mogen de management zullen de baan Laten één voor één een ronde in draf. Nee. Ja. En meteen dragen bij binnenkomst. Van de Meikade.
De volgende 23 V van de Meijkade. Dat was de presentatie van V van de Meijkade. Nummer 30 in de baan, Vera Veo. En dat was de presentatie nummer 30. Vera Veo. En O staat voor Van Oosten. 34. Vanke de Wee. En dat was de presentatie van 34 van de KB. Dan komt nu 38, Teuntje van de Arnhoeven. En dat was de presentatie van 38 Teuntje van de Arnhoeven. Dan volgt nu de presentatie van 44 voor Stefan van Piepenburg.
En dat was een presentatie van nummer 44 voor Stim van Napierenburg. En dan komen straks alle 6 de veulens weer in de baan. We zullen horen welke het beste merrieveulen wordt bekroond. En ik denk dat we als sportvereniging heel blij mogen zijn met de toekomst. In die zin, 6 eerste premie merrieveulens vandaag. En stuk voor stuk hebben ze laten zien dat ze die ook waard zijn. Ja, dan nu het kampioenschap merrieveulens. Vanochtend een kleine 30 veulens gekeurd. Nou, zoals te zien is, 6 eerste premies kunnen uitdelen. De kwaliteit was goed. Ja, en dan hebben we, zoals gezegd, 6 mooie merrieveulens terug. Ja, de verschillen zijn, zoals gezegd, altijd klein. We hebben gekozen voor een veulen wat goed in het rastype staat. Goed in bouw is, met een correcte bovenlijn. Het beenwerk heeft veel kwaliteit. De stap toont veel tact. Is ook ruim en stapt ook goed door het lichaam. In draf maakt hij veel ruimte. Toont hij veel houding, heeft hij ook veel souplesse. Kampioen merrieveulens is geworden nummer 23. Eigenaren, gefeliciteerd. Graag de eigenaar ook in de baan.
nummers 51 en 53 voor het kampioenschap. En dan krijgen we nog een ereronde van de 23 van de Meikade, van Willem Loppers. De kampioen emeritus. Van de Volkdag 2022. En dan verzoeken we de nummers 51 en 53. De beide Twente-merries die vanochtend een eerste premie hebben ontvangen. In de ring. Graag nummer 51 Nanneke Utergrachten en 53 Olga van de Bokkenfarm. Naar de hoofdring voor het kampioenschap Beste Twenter 2022. En de bedoeling is dat bij de merries 2 rondjes rondstappen. Dan mag de eerste paard binnen blijven en zich opstellen voor de jury. Het andere paard mag even de baan verlaten. Want vanochtend heeft SRE wel deze merries al kunnen beoordelen, maar Wil Thijs en Marco Gasseling niet. En die willen een goed oordeel kunnen vellen, dus ook even opstellen dan. Dan mag nummer 51 zich opstellen voor de jury en dan mag nummer 53 even de baan verlaten. En nummer 51 van Namke Grachten, dat is een combinatie van 500 met Janneke B., voormalig Volkdagkampioene.
En Janneke B. uiteraard de modelmerrie met als vader Norbert 444. En de fokker-eigenaar is Michiel Schothorst uit Soest. Ja, even bij de jury wegstappen, voor de tribune langs en dan vanuit de hoek draven. En dat was de presentatie van 51 Nordic Utrecht-Drachten. Dan krijgen we nu de presentatie van nummer 53, Olga van Bokkenfarm. Graag ook opstellen voor de jury. En Olga van Bokkenfarm, 2-jarige Merrie met als vader Jannes 404. Uit de stam Kroonmerrie met dubbel A, zilveren Bokkenfarm. Dat is een nakomeling van Beert Fidel. En de fokker-eigenaar Cor en Beetjes uit Heilo. En dat was de presentatie van nummer 53, Olga van Bokkenfarm. En dan mogen we beide merries weer in de baan, gaan we rondstappen. En dan zullen we horen welke merrie wordt verkozen tot beste Twente.
En de jury is eruit en het woord is aan Rob Vasseling. Ja, de rubriek Twente Merries. Vanochtend 4 Twente Merries gekeurd, waarvan de 2 een eerste premie hebben gekregen. Ja, dan hebben we gekozen voor een Twente die lang gelijnd is. Ook een jeugdige uitstraling heeft met een sterke bovenlijn. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim, achterbeen sluit daarbij ook goed aan. De draf, ja, dan maakt ze veel ruimte. Maakt ze ook een mooie houding. Dat treedt het achterbeen ook goed door. Kampioen Twente Merries is geworden nummer 53. Eigenaar gefeliciteerd. En de felicitaties aan Coronel Weentjes met hun kampioen. Althans, ja, kampioen Twente. Olga van de Bokkenvorm. En ook graag jullie in de baan. En we willen graag de kampioen van de Merrieveulers ook in de baan voor het jeugdkampioenschap. En daar kiezen we de kampioen en de reservekampioen. Dus het gaat tussen nummer 23 en nummer 53. Het Merrieveullen komt niet, hoor ik. Nee, Merrieveullen komt niet. Nou, dan gaat het helemaal goed. Dan gaan we in ieder geval wel tot de formaliteiten over. Want er hoort natuurlijk uiteraard wel een prijs bij. En dan na de huldiging een mooie herenronde voor deze kampioen. Ja, Coronel, dan graag weer terug in de baan.
En naast de kampioens Sjerp ook een hele Mooie prijs aangeboden door Vrieling. Al jaren hier standhouder. En dan hebben we de ereronde van Olga van der Bokkenvorm, kampioen Twentes. En we zien een jurywisseling voor het Gedeelte van de kampioenskeuring. Dank aan Manuel Gasseling en dank aan Wil Thijssen. En dan gaan we nu over naar het kampioenschap. 3-jarige merries. En die rubriek is gesponsord door Slegers Totaalbouw. En dan zullen we kampioen en reservekampioen uit verkozen worden. En de beste 3-jarige merrie, en gefokt en in eigendom, wint ook de Fokkerij Stimuleringsprijs. Dus genoeg prijzen te verdelen. En dan zien we ook Corrie Terpstra en Johan van der Velde deze kant op komen. Die samen met Esther Reen zal bepalen welke beste 3-jarige kampioen en welke reservekampioen wordt. En wat hebben we dan in de baan? We hebben in de baan de nummers 63, Josephine uit de Grachten, nummer 67, Lieve van de Zomerdijk en nummer 69, Laliek van de Meikade. En nummer 63, Josephine uit de Grachten, dat is een menne met een combinatie van Alwin. Nummer 67, Lieve van de Zomerdijk, een combinatie Johannes Kibikkel. En Laliek van de Meikade, eveneens een Johannes, maar dan uit de combinatie met Pier. En dan mag nummer 63 zich Voor opstellen de jury, Josephine uit de Grachten. En de overige 2 paarden, merries, die mogen even de baan verlaten.
En ook nu weer een mooie presentatie van nummer 63, Josephine de Grachten. Dan krijgen we vervolgens nummer 67, Lieve van de Zomerdijk. Van Henk Smit. En Marijn, mag jij even opstellen voor de jury? En dat was eveneens een mooie presentatie van 67 Lieve van de Zomerdijk. Dan krijgen we nu nummer 69, Laliek van de Meikade. En ook Laliek, die mag zich even opstellen voor de jury. Kalm aan. Kalm aan. Kalm aan. Goed zo. Super. En dit was de presentatie van 69 Laliek van de Meikade. En dan mogen alle driejarige merries, de drie driejarige merries, weer terugkomen in de ring. En dan zullen we horen welke merrie kampioen 3 jaar en welke reservekampioen 3 jaar wordt.
En de jury is eruit en het woord is aan Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Een groep hele mooie 3-jarige paarden die ook erg aan elkaar gewaagd zijn. Een hele mooie groep jeugdige merries die een moderne beleiding ook hebben. Ook lang gelijnd en allemaal met een correcte stap. Dan gaan we over tot het kampioenschap. We hebben gemeend om nummer 67 kampioen te maken. Een hele evenredig gebouwde merrie, heel sierlijk in de beleiding. Die een actieve stap laat zien. Ook een hele mooie draf, hele opwaartse draf. Heel erg mooi in balans. Een hele waardige kampioen van de 3-jarigen. En de reservekampioen is nummer 69. Merrie die ook heel veel rasuitstraling heeft. Die vanmorgen in de individuele presentatie een heel erg goede draf liet zien. En dus daar in zijn categorie ook op kop liep. Maar die het nu in de kampioenskeuring toch iets af laat weten. Niet helemaal meer in balans komt. Dus vandaar voor deze merrie het reservekampioenschap. Eigenaar gefeliciteerd. Champion of the 3-year full book mares, the champion is number 67 and the reserve champion is 69. Ja, Henk. Jij als inmiddels ook bekende fokker binnen ons fokgebied. Jij weet ook van het bestaan af van de Fokkerij Stimuleringsprijs.
En die wordt uitgereikt aan diegene die de beste driejarige heeft. Op onze fokdag. Gefokt en nog steeds in eigendom. Nou, en die beurt valt jou vandaag. En dan komen de assistentes deze kant op met een hele grote beker. En een heel mooi bord. En een lint. Dus en uiteraard ook een hele mooie deken. Waarbij ook vermeld staat dat het de Fokkerij Stimuleringsprijs betreft. Dus dat is hartstikke mooi om nog eens een keer op te leggen. Dus jullie gaan bepakt en bezakt. Maar wel heel leuk dat hij bij jullie terechtkomt als trouwe fokkers in ons fokgebied. Van harte gefeliciteerd. Fantastisch. Graag gedaan en veel succes. En dat geldt voor beide merries. En eigenlijk alle drie op de centrale keuring. Nou, dan verlaten jullie even de ring. En dan is de ring vrij voor twee fantastisch mooie driejarige sterrenmerries. En uiteraard mogen deze paarden terugkomen voor het algemeen kampioenschap. En dan gaan beide merries nog in een prachtige ereronde. En deze twee Johannesdochters die zien we terug ook voor het algemeen kampioenschap. En dan gaan we over naar De 4 jaar en oudere kampioenschap voor de 4 jaar en oudere merries. En daar zijn een tweetal merries uitgenodigd. Dat betreft nummer 74, Doortje van Watwaai. Van Versmit. En de kroonmerrie, zus van de Bokkenfarm van Kees Star. Dus ook graag deze twee merries in de waan. dit kampioenschap via een oude merries gesponsord door Creator Spirits. En uiteraard zijn we blij met alle sponsors, dat heb ik vanochtend ook al aangegeven. Het zijn er op dit moment te veel om op te noemen, maar we zijn ze zeer erkentelijk als fokvereniging. Dus in de baan hebben we Doortje van Watwaai, nummer 74 en nummer 76, zus van de Bokkenfarm.
En dan staat opgesteld nummer 74, Doortje van Watwij. En Tjalle 4, 5-4 nakomeling uit Lara B. Een standaardpreferentstatiemerrie van Sapen. En zoals gezegd, eigenaar Versmit uit Wochten. En dat was de presentatie van 74 Doortje van Watwij. Dan krijgen we nu 76 Zus van de Bokfarm. Een combinatie tussen Hessel 480 en Doortje van de Bokfarm. Een beermerrie, stamstermerrie. De fokker is C.M. Beentjes Hello. En eigenaar K-Star uit Rijsburg. En dit was de presentatie van Zus van de Bokfarm, de Hessel van Beert van K-Star uit Rijsburg. En dan komen beide merries weer in de ring. En ook hier een kampioen en een reservekampioen. En Corrie die kijkt aan. Voor mij zijn jullie eruit, of nog niet, Corrie? Nog niet, excuus.
En wie wordt de kampioen? Nummer 74 of nummer 76? Alle plussen en minnen worden nog een keer besproken. Maar nu komt het verlossende woord. Corrie. Ja, twee paarden die erg aan elkaar gewaagd zijn. Nummer 74 is een stermerrie, nummer 76 een oudere kroonmerrie. Beide met een voldoende goede stap, waarbij de kroonmerrie een iets krachtigere stap toont dan de stermerrie. Maar waarbij de stermerrie toch weer iets lichtvoetiger beweegt, ook met wat meer buiging in het achterbeen. Beide paarden zouden wel iets meer oprichting in met name de draf kunnen tonen. Maar we hebben als kampioen gekozen nummer 74 en als reservekampioen nummer 76. Kampioen Doortje van Marij van Versmit. En reservekampioen Zus van de Boffarm van Kees Stad. En dan gaan we door met het algemeen kampioenschap. Dus in ieder geval de jeugdkampioen
naar binnen hebben. Ja, kom er maar weer hoor. Dat komt straks nog eens. 53, 67, 69, 74 en 76. En hieruit wordt gekozen de algemeen fokdagkampioen. En de reserve algemeen fokdagkampioen van onze fokdag 2022. En de deken die wordt aangeboden door Relax Pads. En ik kan u zeggen dat deze naderhand bedrukt wordt en aan u wordt geretourneerd. Dus in ieder geval beschikbaar gesteld door Relax Pads. Daar zijn we zeer erkentelijk voor. En de jury observeert De 5 titelkandidaten. Oké, dan komen we tot de keuring voor de kampioen en de reservekampioen. En dat gaan we als volgt doen. We draven 1 rondje en mag u de baan verlaten. En uiteraard, als alle 5 zijn geweest, dan horen we de uitslag. En dat was de presentatie van nummer 53. Nummer 67, presentatie van 67, Lieve van Zomerrijk. Dat was de presentatie van Lieve van Zomerrijk. Dan krijgen we Laliek van de Mijkade, 69. Ook 1 ronde in draf.
Zo. En En dat was de presentatie van 69, Laliek van de Meijkade. Dan krijgen we nu de 74. Ook direct ook in de draf. Dit was de presentatie van 74. En tot slot, zus van de bokfarm, nummer 76. En dat was de presentatie van de laatste merrie, 76, zus van de bokfarm. En dan mogen alle merries weer op betalingsvolgorde binnenkomen. En dan wil ik graag de heer Siepse de Boer vragen om ook naar het midden te komen. De heer de Boer is ambassadeur van ons stamboek. En die zal ook uiteindelijk het felbegeerde wandbord namens het KVPS uitreiken. En de jury is eruit, het woord is aan de voorzitter van de jury, Corrie Terpstra. Ja, bedankt John. Voordat we overgaan tot de kampioensverklaringen van deze fokdag hier in Noord- en Zuid-Holland, willen we de fokvereniging bedanken voor de gastvrijheid en de goede zorgen. Ook voor het goede organisatie van hun fokdag. We hebben met heel veel plezier vanmorgen de paarden gekeurd. Het is voor de paarden een hele lange dag geweest. Dat zien we in de kampioenskeuring ook wel iets terugkomen. De paarden hebben zich vanmorgen in de individuele presentaties iets flitsender laten zien. Ook iets actiever en iets meer met power. Maar we hebben een hele mooie kampioenskeuring gehad. En we gaan eerst over tot de prijsuitreiking voor de reservekampioen, om het nog wat spannend te houden. Dat is, de reservekampioen is nummer 69 geworden. Paard met heel veel jeugd, met een actieve stap en die vanmorgen een hele sublieme draf heeft laten zien. Dus een terechte reservekampioen. En als kampioen hebben we gemaakt nummer 67. Heel evenredig gebouwd paard die zowel vanmorgen als ook in de kampioenskeuring een hele mooie balans heeft laten zien in de draf. Eigenaar gefeliciteerd met deze kampioenen.
uw aandacht voor het Wilhelmus. En dan maken we ons op voor een Ereronde, als de eigenaren uit de baan zijn, van de kampioen en de reservekampioen van de Fokdag van Noord- en Zuid-Holland 2022. Voor deze twee fantastische race. En ook de andere races van vandaag. Die in ieder geval ons gaan vertegenwoordigen op de centrale keuring. Dank aan de jury. Dank aan benefietruiters. Dank aan alle vrijwilligers. Dank aan het publiek. Leuk dat u bent blijven hangen. We zien u graag in 2023 weer op onze Fokdag. Dank u wel.